Een timmerman en gipsmeester aan het werk, uitleg over een stukje Merseloze cultuur en reanimatielessen voor de kinderen van basisschool De Lier. Vrijdag kregen de basisschoolkinderen in Merselo op de tweede dag van de landelijke stakingsactie in het onderwijs een alternatief onderwijsprogramma aangeboden. We hebben er dit keer voor gekozen om niet te staken. Wij wouden juist het staken op een andere manier ondersteunen en invullen en op een andere manier aandacht vragen voor het probleem binnen het onderwijs. Vandaag zijn we overvallen door de KBO van Merselo. En die hebben ons ontlast. Ze noemden zichzelf Team Ontlasting en kwamen uit Team Ontlasten. Wij hebben zelf even pauze gehad, wat extra werkjes kunnen doen, wat extra dingen kunnen doen die we normaal na schooltijd moeten doen. En de ouderen hebben de groepen overgenomen. De leerkrachten die hebben dus ontzettend druk in de klassen. En we zeiden, weet je wat, we gaan een groep formeren die de leerkrachten komt ontlasten. Ja, we hebben mensen gezocht die een vak uitoefenen of die iets interessants over iets kunnen vertellen. En wat toch leerzaam is voor de kinderen, zodat ze er toch wat van opsteken. Dus daarom hebben we ook mensen uitgezocht die iets kunnen bieden. En wij vonden het ook belangrijk dat de kinderen toch wat leerden. En onderhand dat de juffen en de meesters dus niet in de klas waren, hebben we ze toch wat geleerd. Het team van De Lier staat achter landelijke staking. Vooral vanwege de hoge werkdruk. We merken dat er heel veel grote groepen zijn en dat we veel last hebben van veel vragen van kinderen en dat niet allemaal kunnen ondersteunen met z'n allen. Ja, de werkdruk ligt bij de grote klassen. Een grote klas betekent natuurlijk ook veel rapporten, veel gesprekken, veel oudersgesprekken. Maar daarnaast ligt het ook bij de vele dingen die we moeten doen om de administratie te verwerken. Na schooltijd zijn de collega's vaak nog lang bezig met alles afkrijgen, de lessen voorbereiden. En op die manier het onderwijs toch zo leuk mogelijk te houden. Want we doen het uit passie. We willen de leukste lessen neerzetten, maar het kost wel gewoon veel tijd om een leuke les te maken. Een mogelijke oplossing voor het verlagen van de last is de aanwezigheid van een onderwijsassistent in de klas. Ik ondersteun de leerkracht waar nodig, extra instructie aan kinderen geven, begeleiden binnen de groep, maar ook buiten de groep. En na school help ik mee met nakijken en voorbereiden van de lessen. Dus dat is wel werkdrukvermindering voor de leerkracht en dat zouden ze graag meer willen. Een ander pijnpunt is het verschil in salaris tussen de basisschoolleraren en de docenten in het middelbaar onderwijs. Inderdaad een verschil en dat zou eigenlijk niet zo moeten zijn, want iedereen heeft dezelfde opleiding gehad tot leerkracht. Dus dat zou ook wel hetzelfde betaald mogen worden. En deze ludieke invulling van de stakingsdag zou het begin kunnen zijn van een nieuwe samenwerking. Nou, we zeiden net al dat het superleuk zou zijn als de ouderen vaker langs zouden komen om wat meer samen te doen. Dat hoeft dan niet altijd gebonden te zijn aan de staking. Hoe de staking verder eruit gaat zien in Nederland weet ik niet. Het zal natuurlijk aan liggen of er bijzonderheden worden doorgevoerd of niet. Ik hoorde wel dat er plannen waren om iedere derde dinsdag van de maand volgens mij in ieder geval acties te voeren. Wanneer de regering niet aan de eisen voldoet die zijn gesteld. En of wij daar dan aan meedoen, dat moeten we met het team op dat moment beslissen. We hebben er echt van genoten. Ik moet ook zeggen, toen ik de mensen vroeg om eraan deel te nemen, toen was er al een enorm enthousiasme te zien. En iedereen heeft er ontzettend veel werk aan gedaan, maar ook vanmiddag, wat ik hoor, hebben ze ontzettend genoten van hetgeen ze in de groepen gedaan hebben. Dus we komen wel vaker, denk ik. Nou, het staat niet in de planning, maar als er weer een staking komt, trommelen we wel andere mensen op en dan gaan we hetzelfde weer doen. Maar dan kunnen jullie al één dans voor de carnaval.